Benjamin, hey, wat is er gebeurd? Heeft iemand iets u aangedaan? Ik ben gewoon gevallen. Je weet dat je er niet zo machteloos rondwouwt. Kom. Ik denk toch dat dit het eerste moment was dat ik wist dat er iets mis was. Hij had nog nooit zo anders gedaan als tevoren. Want nadat dit gebeurd was, gedroeg hij ineens zich heel vreemd de rest van de wandeling. Ik herinner me de eerste keer dat ik hem ontmoette en dit traject startte. Ik wist die dag en de eerste keer dat we onze dagelijkse routine begonnen en hem als patiënt kennende, dat alles hetzelfde zou blijven voor de komende jaren. Maar vandaag heeft hij mij voor het eerst het tegendeel bewezen. Ja, dus dat was het dan zo eigenlijk. Zoals je nu weet, mijn naam is Sebastiaan Krenkels. En misschien ook leuke feitjes over mij. Ik hou van muziek en katten. En nog iets dat ik veel belangrijker vind. Mensen helpen. Goed zo. Ik heb inderdaad mijn leven eraan gewijd om psychische zorgverlener te worden. Maar wil jij misschien nu iets over jou meer vertellen? Weet je, misschien kunnen we het er ook over hebben tijdens een wandeling. Kom. Natuurlijk wist ik niet of hij helemaal mee zou zijn met de routine die we voor hem hadden ingepland. Ik had verwacht misschien nog veel aanpassingen te doen van dingen die hij anders zou willen doen of niet leuk zou vinden. Maar eigenlijk alles wat we voor hem hadden ingepland op basis van zijn psychose en problemen klopte perfect. Hij was helemaal mee en dit werd onze dagelijkse routine voor meer dan 3 maanden. Allee ja, bijna tot op vandaag. Ik denk misschien dat ik een andere aanpak moet proberen en meer met hem moet communiceren. Misschien zou ook een ander padje in het bos wel eens een leuke verandering zijn. Gewoon ook eens wat verandering in zijn leven. Ik had wel een gevoel dat er iets vreemd aan de hand was, maar waarschijnlijk is het gewoon niks. Waarschijnlijk zal alles terug vlot verlopen zoals altijd. Bon, dit was videolog dag 92, patiënt. Ik dacht onze routine wat op te frissen en eens een andere route te nemen in het bos. Eventueel Daar. Ik wil naar daar. Benjamin. Dus Benjamin, zoals je gemerkt hebt, heb je iets nieuws gedaan in onze routine. We hebben een nieuw pad gekozen en je hebt daar duidelijk de leiding in genomen. Kun je meer vertellen hoe je daarbij voelt? En of dat je dat bewust hebt gedaan? Het is wel oké. Dus misschien moeten we gewoon hetzelfde terugbehouden als de vorige. Nee. Nee. Het is goed zo. Verandering. Dat is duidelijk. Zou ik het ook misschien nog even over iets anders mogen hebben in verband met die telefoon van daarnet? En kun je daar iets meer over vertellen? Ik moest opnemen. En ik moest iets doen. Opnemen van wie? En wat moest je doen? Benjamin. Nee. Het is genoeg voor vandaag. Kom, dan gaan we. Meestal toen we over zijn denkbeeldige vrienden spraken, wilde hij alles over kwijt. Maar deze keer was het anders en vreemder. Toen hij aan het bellen was, geloofde ik hem bijna echt. Maar het vreemdste was gewoon dat hij er deze keer niks over kwijt wou. Maar misschien moeten we meer praten en dan komt de realisatie wel terug. Maar ik denk echt gewoon dat hij zich eenzaam voelt. Misschien zou een huisarts kunnen helpen. Bon, dit was dag 93, patiënt Benjamin. Ik heb je het meegebracht voor jou. Dit is Kiku. Zij zal er zijn om jou wat gezelschap te brengen de komende dagen.
heb ook net met de directeur gesproken en we dachten je misschien wat meer vrijheid te geven. Allee, je bent echt goed bezig, bewijs dat je verantwoordelijkheid hebt, dus je verdient wat gezelschap. Daarom dacht ik dat het misschien leuk was dat je vandaag de dag kon spenderen met Kiku zoals je zelf wilt. Dus dan kunnen we morgen terug verder gaan met onze routine als je dat goed vindt. Allee, anders kunnen we vandaag de routine terug doen. Nee, ik heb al plannen. Hopelijk niks te gek, want Nathalie komt straks nog bij jou langs om te bespreken waar je mag rondlopen op het domein. Ik heb vandaag nog geen klachten gehad over Benjamin, dus ik vermoed dat alles goed is gegaan. Ik heb wel van Nathalie op de telefoon gehoord dat hij vandaag net in het bos was op het domein. Dus geen idee wat hij daar gedaan heeft. Allee, hopelijk heeft hij ook nog genoeg aandacht gegeven aan Kiku. Bon, dat was waarschijnlijk mijn kaft die ik niet goed geordend heb. Maar dit was dag 94, patiënt Benjamin. En is alles voor de rest nog goed verlopen gisteren? Ik heb gehoord dat je hier in het bos veel tijd hebt gespendeerd. Heb je nieuwe dingen gezien? Ik heb al gehoord, veel nieuwe geluiden gehoord. Ja, het bos is natuurlijk gevuld met zoveel mooie geluiden. Of bedoel je de kat die te luid was? Nee, die kat heb ik eigenlijk niet meer gehoord. Ik heb het over die telefoon die gaat. Benjamin, niet weer. Je weet dat die niet werkt. Benjamin. Benjamin. Dat is voor u. Hoe gaat het? Ja. Zie je dat er niemand... Ja? Wat is dit? Benjamin? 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 Het is niet meer grappig. Benjamin? Ah, daarmee. Van waar komt die zak? Waarom kwam er net geluid uit de telefoon? Wat is dat? Kiku? Benjamin? Waar is die kat? Wat heb jij met die kat gedaan? Nee, zeg niet dat jij die kat hebt vermoord. Dit gaat echt te ver. Ik moet dit melden. Alsof jij nog nooit te ver bent gegaan. Hoe bedoel je? Ik ben toch altijd vriendelijk tegen u? Ik heb het niet over mij. Ik heb het over Robin. Hoe weet je zelf? Ja, omdat je 2 jaar geleden een onschuldig persoon gewoon hebt doofgemaakt. Gewoon omdat je veel te agressief was. Nee. Die was helemaal niet onschuldig. Die probeerde mij te bedreigen. En... Hoe weet jij dat zelf? Dat staat nergens op papier. Wie heeft u dat verteld? Hij heeft mij gisteren alles verteld. En ja, van die kat, van hem mag er niemand tussen ons komen. Dus jij zegt dat die man daar in de telefoon heeft gezegd dat je Kiku moest vermoorden? Ik heb hem gisteren ontmoet en nu weet ik eindelijk wie dat je echt bent. Deze onzin stopt nu. Hoezo hebben ze de zak en telefoon niet teruggevonden? Suggereren ze nu dat ik je overlieg? Ik meen het, Nathalie. Hij is helemaal de weg kwijt. Hij wist dingen die nergens op papier staan. Kan jij het misschien morgen van mij overnemen? Ik zie het echt niet zitten. Geen probleem, we spreken er morgen wel verder over. Oké, bedankt. En tot morgen. Hey. You feel blue when you feel
Oh shit, Nathalie. Ja, dat is goed hoor. Sorry voor echt waar, maar na wat er gebeurd is de laatste tijd kan ik echt niet meer voor hem zorgen. Ik ben precies gek aan het worden. Maar Sebastiaan, rustig. Ik ken Benjamin en ik zal wel voor hem zorgen de komende dagen. Ik zal alle routines opvolgen, op mij kun je rekenen. Bedankt, maar vergeet niet terug de normale routine op te volgen en de medicatie te verhogen. Ja, komt in orde. Neem nu wat rust en alles komt goed. We spreken elkaar nog wel. Dankjewel en succes met hem. Dank je. Ik denk echt gewoon dat ik gek aan het worden ben. Sinds die dag dat er iets vreemd gebeurd was met Benjamin, is hij zich ook anders beginnen gedragen. En niet alleen dat, gewoon alles rondom hem. Eerst die telefoon, dan hij iets met de kat heeft gedaan, en waarbij er ook geen spoor van terug is te vinden. Dan wat er in mijn huis gebeurt. En het ergste van al, Benjamin die weet over mijn trauma waar ik tegen niemand iets over gezegd heb. Ik heb geen idee hoe hij erachter is gekomen. En dat ik er zelf bij mee weggekomen. Maar waarom hij mij ermee bedreigt, weet ik niet. Ik heb de grootste fout van mijn leven gemaakt om iemand die me bedreigd heeft volledig kapot te maken. En ja, ik was bang, ik kwam me verdedigen, maar ik ging ook gewoon te ver. En nog erger, hij had gewoon mentale problemen, dus hij zag de bedreigen als een spel. En het was onschuldig, hij had niet eens een wapen. En ik, die daar hem achterliet... Ik heb natuurlijk daarom wel mijn leven gewijd om mensen met zulke problemen te helpen. Maar Benjamin, die daar ineens van weet... Hoe zelf? Misschien moet ik niet op camera zeggen dat ik hem niet zat heb gepleegd. Ik moet dit verwijderen. Hallo? Wat? Nathalie is verdwenen? Shit. Benjamin. Ja, inderdaad. Ik denk dat ze daar zijn, 100% agent. Ja, ik ben nu onderweg naar de locatie. Ik ben zijn zorgverlener, oké? Dus ik weet wat ik moet doen, ik ken hem. Ik ga er naartoe of je het nu wilt of niet. Hoe kan dit nu? Ik heb gezegd dat er niemand tussen ons moet komen. En of ben je van de muziek? Wat heeft de natuur toch mooie geluiden, nietwaar? Wat is er toch aan de hand met je, Benjamin? En waar is Nathalie? Kijk, de politie is onderweg, dus als je nu alles rustig uitlegt, kun je er nog beter uitkomen. Ze zullen hier nooit op tijd geraken, want je gaat hier nooit uitkomen. Wil je mij ook vermoorden? Net zoals je met de kat hebt gedaan en waarschijnlijk ook Nathalie. Maar zij waren niet belangrijk, jij wel. Ik moest het wel doen. Na alles wat hij mij heeft verteld. Kijk, Benjamin, er hoeft niks meer te gebeuren. En wie heeft je dat allemaal verteld? Weer al die man aan de telefoon. Kijk, ik weet niet wie of waar erachter zit, maar het is waarschijnlijk een gestoorde grap van iemand die je probeert te manipuleren. Je kunt nog wegstappen van dit, Benjamin. Maar jij kan niet wegstappen van dit. Die buitenkant die je toont is niet wie dat jij werkelijk bent. Je doet altijd lief tegen mij, maar ik weet beter. Je probeert mij hier gewoon te houden als patiënt.
Maar ik ben gezond. Die medicatie die je me heeft, die maakt mij gewoon gek. Die ziekelijke routine van u, dat is gewoon voor mij stand te houden. En eenmaal hij mij de waarheid heeft laten horen, ben ik vrij geworden. En jij zal nooit meer vrij zijn. Kijk Benjamin, ik weet niet wie dit wijsgemaakt heeft, maar ik ben er om u te helpen. Ik wil iedereen helpen. Oké, ja, ik weet het. Ik heb een grote fout gemaakt, waar ik nog steeds spijt van heb. Maar jij bent altijd al ziek geweest. En daarom heb ik je altijd proberen meer vrij te geven. Omdat ik weet dat je geen slecht persoon bent. Daarom die kat en de vrijheid dat ik je gaf. Dat was omdat ik vond dat je je best deed. Maar stop met liegen! Dat is niet wat hij mij verteld heeft. Wie in godsnaam is hij? Wat is dat? Misschien manipuleert hij ons toch? Je bent geen geworden wat ik had gezworen te helpen. Kijk, ik heb het al 1000 keer gezegd. Ik werd gedwongen dit te doen. Anders ging er meer doorvallen door Benjamin. Ik heb Nathalie en de kat helemaal niet vermoord. Dat was hij. En dat ding fluistert u iets in, zodat je het precies echt gelooft. Ik heb iemand doof gemaakt. En ik dacht dat dat het ergste was. Maar het ergste is kunnen luisteren naar hem. Geloof mij toch gewoon, ik ben niet gek. Sebastian, er is iemand voor u. Zij zal uw zorgverlener worden de komende maanden en met u nieuwe routines opvolgen. Hey Sebastian, hoe gaat het met jou? Ik heb ook deze telefoon gevonden naast je deur, dus waarschijnlijk is die voor jou. Hij werkt waarschijnlijk niet meer, maar misschien is het wel leuk als een eerste welkomstgeschenk. Now won't you listen, dearie, while I say, how can you tell me that you're going away? Don't say that we must part. Don't break my aching heart.